Het nut van het Safe City project is bewezen in Paramaribo. En momenteel worden ook de districten aangedaan. Momenteel staan de districten Wanica, Nikeri en Marowijne op de lijst om voorzien te worden. Er is een gesprek geweest met de directeur van het Directoraat Nationale Veiligheid, mevrouw Danielle Feira. En zij legt uit dat het lijkt alsof het project stil ligt, maar ze zegt, wanneer zaken goed verlopen, wordt er niet geklaagd. Het lijkt een beetje stil, maar we zijn druk bezig. We mogen tevreden zijn. De kinderziekten, die denk ik hebben we langzaam maar zeker gehad. Ze hebben een vaccinatie gehad, dus het is aan het uitsterven. We zien dat het programma op zichzelf steeds meer body krijgt. We zijn bezig met de aanleg van nieuwe camera's, zoals u weet in Wanica. Maar we kijken ook nog naar de andere districten en op andere strategische plekken gaat men dus nog meer camera's zien. Voor wat betreft de day-to-day operations hebben wij een volle bak van functionarissen van de politie, van DNV, van brandweer. En we zijn ook bezig met SEH, mensen van SEH, om dus van daaruit te werken. Wij breiden steeds meer en meer uit. We hebben regelmatig gesprekken en dan praat ik over de minister van Justitie en Politie, de korpschef, DNV en enkele functionarissen van Telesuur om nog na te gaan wat nog vastgezet moet worden om dit project verder succesvol te laten verlopen. We mogen niet klagen. We hebben opgemerkt dat de politie een aantal cases heeft kunnen oplossen alleen met de beelden. Vooral verkeersongevallen, maar ook berovingen. Dus we zijn daar heel erg content mee. Wij denken nu eraan om langzaam te gaan van safe naar smart city. En dat betekent dus dat wij ook andere bedrijven willen aansluiten op het systeem. We denken dan aan de IBS, we denken aan het ministerie van Openbare Werken, we denken aan SWM. Omdat het gaat betekenen als er iets gebeurt, ergens een verkeersopstopping, dat er snel gekeken kan worden wat zou moeten gebeuren via die camera's om het verkeer om te leiden en dat soort zaken. IBS en SWM, als er ook iets gebeurt dat te maken heeft met die nutsbedrijven, dan wordt dat ook meegenomen. Gaandeweg, terwijl dat bedrijf en dat project aan het groeien is, gaat het ook betekenen dat je van daaruit trends kan aflezen, analyses kan maken, waar zou je bij wijze van spreken meer energie moeten hebben of meer water naartoe moeten stuwen tegen een bepaalde tijd van de dag. En dat is dus dan die groei die we gaan maken van safe naar smart. Op dit moment nog safe, maar we denken al aan smart. We willen dus niet blijven bij alleen veiligheid als het gaat om veiligheid in de terms of die repressie of preventieve op het gebied van de politie en militair of brandweer. We denken ook nog aan de andere veiligheidsgebieden die wij noemen ontwikkelingsgebieden, de nutsbedrijven, water, energie, maar ook vuilverwerking. Dus het wordt een beetje groot gaandeweg. Maar het is toch wel goed dat we weten dat wij tevreden zijn, niet 100%. Maar een dikke 65-70% daar gaan we wel naartoe, ja. In het begin, toen dat project werd geïmplementeerd, waren er nog Surinamers die aangaven van luister, mijn privacy wordt aangetast. Waarom zo'n project? Oké, u heeft het verteld, alle succes, stories erachter. Maar toch wil ik van u graag een boodschap hebben voor zij die nog niet helemaal geloven in het project. Wat kunt u ze meegeven? Als men niet gelooft in het project vanwege privacy, ik kan alleen maar zeggen, kijk, als mens heb je het recht om te voelen datgene wat je voelt. Het is alleen zo dat de overheid de plicht heeft om zorg te dragen voor de veiligheid van een ieder. Ook zij die niet happy zijn met het project, om privacy redenen. Geen enkele camera is zo ingesteld dat we kijken naar mensen hun huizen.
Als u dat enigszins zou merken, geef dat aan. Want dat betekent dat wij intern maatregelen kunnen treffen als iemand dat zou doen. Want daarvoor, dat is het werk niet. Als u zou merken dat er iets gebeurt in uw wijk en de camera's zijn daar, dan is het ook voor jouw veiligheid goed, omdat je altijd nagegaan kan worden door de instanties wat daar precies gebeurd is. Dus het is jammer, maar dat mensen dat kunnen voelen. En ik kan het ergens ook begrijpen, omdat mensen zoiets hebben van, waarom zit je naar me te kijken met een derde oog? Maar dat derde oog is er alleen maar voor jouw veiligheid. Dus ja, ermee leren leven. De straat.